Ik vind het een aderlating voor jongeren. Het is Frieslandbank zit in het hart van jongeren. Je hebt je thuis. Ondernemer Herbert Bosman is schrokken van de sluiting van zijn bank op de Jouwer. Nevens de directie kan het openhouden van het filiaal net meer uit. Ook bij andere banken, die in Boetenpost, Haas, Koudum en de Lemmer, komen te min klanten. Tussen de 10 en 15 op een dag. Die moeten daarom dicht. Lastig voor de mensen die het wel graag willen en ik gebruik van het zien van de kantoren is dat natuurlijk lastig. Maar ik ben er aan de andere kant ook wel van uitzoeken dat we de mensen een heel goed alternatief bieden kunnen. Het blijft zoer, ik voor u. Wij willen natuurlijk graag in een heel soort plekken in Friesland aanwezig blijven, maar ik wil economisch rendabel blijven. Zo'n 2000 is het de derde keer dat de Frieslandbank besluit om kantoren in de provincie te sluiten. Mensen doen haar bankzaken hield iets vaker telefonisch of via internet. Voor personeel van de 4 filialen die in juni dichtgingen, wordt een oplossing zocht. Joert binnen ze alle jaar inlichten op een speciale bijeenkomst. Die worden voor een belangrijk deel herplaatst. Dat zitten we in de komende maanden even goed begin hoe we deze mensen herplaatsen kunnen en in welk tempo we dat doen kunnen. Maar ik denk dat het grootste deel daarvan ik echt herplaatst worden kan. Ik kan net helemaal uitsluiten dat we ze alle jaar herplaatsen kunnen, maar als het dan om het aantal die we net herplaatsen kunnen, dan zal het om een peer gaan, denk ik. Klanten van de Frieslandbank moeten tenij naar een van de 6 kantoren in de grotere plakken van Friesland. Dat worden zogenaamde full-service kantoren voor alle bankzaken. Sasil Bosman naar het Jereveen matten. Ik moet ook een plak hebben waar ik zo nou dan wat centen kwijt kan. En het moet dus makkelijk starten kennen. Dat hier niet meer ken, dan ik ben net van plan om naar Heerenveen te vliegen met mijn patiënten. En dus stap je oor op mijn bank? Nou, die kans zit er dan groot in, ja. Je mist haast wel het stukje persoonlijke. Want je bent haast weer naar Heerenveen. En de meesten die kennen die hier als je de bank binnenstapt. Dus heel erg spittig.